Deze veenkaart is heel snel. Hij slacht aan de binnenkant, wordt hij terug de begradzing van de hinders is hij wat afretten, er vinden wat afkelling plak. En je shovel, dat is de bovengrond is al wat veen. Dus wat dat betreft, het heeft dus nodig zwarig. Ja, en dan ren ik naar boven en dan zie je dat wij maar een heel iets kruin hebben, nemen we dat aan. Ek al wordt de but inclusief de veenkaarten tak om hier flink onder handen om. Het wetterskip neemt geen enkel risico. Zo de droegte door ze net nog een uur te wachten. De kade moet zo gauw mogelijk verstevigen worden. Oors kan het goed misgaan. Uiteindelijk kan dat geen gebeuren wat bij Wilnis gebeurd is. Dan kan een kade aanskomen. Of een kade die wordt lek. En ja, dat er een wetterstroom op gang komt, ja, die neemt de lietse deeltjes mee. En dat zorgt ervoor dat een heel iets gatje uitgroeien kan tot een fors gat. En dat willen we natuurlijk net hebben. Het wetterskip had de laatste paar weken in verband met de droegte de veenkades inspecteerd. Mijnwaar is de 2200 kilometer om kaden in Friesland. 1100 kilometer daarvan is veenkade. Het wetterskip houdt de komende tijd zo'n 100 kilometer veenkade in kritieke steert extra in de gaten. Verder staat het boezempeil 5 centimeter hoger als oors. En dat is net alleenig voor de boeren. Dat zorgt ervoor dat het wetter aan de buitenkant van de kering iets hoger staat. Dat houdt in dat de groenwetterstand in de kering zelf wat hoger blijft. Maar dat is kering en ik zei wie het mogen blijven. We toch aanskomen, want veen, wat helemaal opdroeg is, ja, dat is lieke zwier als wetter. En dan droogt het gewoon samen vet. Man zal een leerbedreeuwde veenkade op de but onder handen nemen. Nou, de bedoeling is dat we de strook eerst lezen laten, precies van 10 meter bij de groen zetten en dan daarna een strook pakken van de bovengroen. Die is wat klaaiig, die schrijven we er al en die zetten dan wat in de kade om. En samen maken we er eerst een hele mooie flauwe kade van, dat er eerst even wat veilig is en dat er zitten ook in.